3-1. 3-1. 3-2. 0-3 of 1-3? 10-0. 10-0. Ja. In het voorwiel benamen de jonge supporters van ONS nog optimistisch, maar 10-0, nee, het mocht net zo wezen. De snitsers verleren, maar Koen Grutskwijs op haar neerzet. Er zit Gremit in, er zit Fior in. En die achterstand die is nog maar 1-0 Utrecht. Hè. Die betekent de goal in de 3e minuut van de eerste helft. En dan is het toch weer die bal die het vak komt. Is het nou een mogelijkheid van Rion Ramos? Ja! Nee! Wat een kans, wat een kans in de 39e minuut. Ja, is het een Bob Schepers, maar Scott. Oh, mooie actie van die keeper, die invalkeeper. Jongen. Dit hier jongensboek West. Ja, dat is zo. Want Bob Schepers helpt fantastisch uit. Ja, en dan klinkt het laatste fluit zien. Nou, het is duidelijk. ONS kan maar de holle 4 oranje van het veld gaan. Want ze had geweldig goed in. ONS uitskekelen. Maar chapeau voor de mannen van Richard Karrenbelt. Je ziet natuurlijk altijd vaak als je amateurs tegen BVO spelen dat er te veel ontzag is in de beginfase van de wedstrijd. En op het moment dat je een paar keer ergens uit een benauwde situatie voetbalt of je creëert een kans of je kan een tegenstander onder druk zetten door zijn bal over de zijlijn trappen, dan zie je vaak dat het geloof terugkwam. En dat zag je vandaag ook gebeuren. En dat we geleidelijk aan steeds beter gingen spelen. En ja, we krijgen natuurlijk de eerste helft gewoon al 3 grote kansen, terwijl we eigenlijk niks weggeven. Ja, eigenlijk moet je gewoon die wedstrijd van 0-1 moet je al omdraaien naar 3-1 met de rust. Dat was zeker in de mogelijkheid geweest natuurlijk. Compliment aan Sneek. Hebben ze gewoon uitstekend gedaan. Ik denk dat ze die wedstrijd uitstekend benaderd hebben. Ze hebben ons goede tegenstand geboden. We moesten diep gaan. Compliment daarvoor. Het is nog even discutabel op het laatst. Die bal komt op de schouder of op de jerm, op de bovenjerm. Want ik krijg even mij dat de scheidsrechter dat was shot. Het was niet een overduidelijke handsbal, maar er komt wel op bovenjerm en dat maakt ik krijg mij zitten. Dus maar krijg een momentje haat als het eventjes kerst afslaan. Op wat voor manier dan ik. Ik lees een vrije trap of wel een foutje van hun. Nou, dat ziet er krijg niet meer in op het lijst.